Zond mei 2008 wie Jorritsma voorzitter van de Frieske Steeten. Hij had een aantal werindelingsdiscussies meemaken. Bijgelijks Noordwest-Friesland, dat haast via een referendum weigeren om deel te nemen. En dan bleef er eentje oer. En van 15.000. Prachtige gemeente, daar heb ik het net over. Een geweldige burgemeester. Ik heb hem er zelf benoemd als waarnemer en later als kroon benoemde burgemeester. Daar gaat het mij net om. Maar kan een gemiddelde burger nou het oorzicht hebben van waarom je hem wel of net met de wer indelen? En die ben altijd alleen maar emotioneel blutsen en net rationeel. En die rationele kant komt dat in zulke partijen net meer aan bod. Het meest trieste wat Jorritsma in zijn loopbaan als Frieske commissaris meemaken had, is het versterren van deputaire Anita Andriessen. Maar haar enthousiasme, daar hebben we toch altijd nodig. Want dat is nou echt een politica waar mensen op zitten te wachten. Om allemaal saaie, zwarte krijtstrepen politici te zien. Dit was een vrouw van ons aljaar. En ja, dat is voor mij wel een voorbeeld om in de verbinding te staan met mensen. Want daar gaat het om. En het is mij een groot genoegen om hem ook de provinciale prijs uit te reiken. Het wie een mooie tijd, zei Jorritsma. Maar één ding zit hem nog dwars. Dat de promotie van Friesland met alle onderling gewraksel van organisaties net goed van de grond kwam is. Zo moeilijk dat tot stand komt. Zo dreig aan alle kanten. Elsen bemoeit zich ermee. En dat is net slagen. En dat heb ik ook net op het kleed gekregen. Ik hoop dat Martin Knossen, die is nou aan het werk. En daar heb ik alle betrouwen in. Maar jou die mensen ook het betrouwen. En lid ook eens wat los. En het is net, ik heb wel zijn van, het is net een boterham hebben. En je smeert de jam op en je smeert het helemaal uit. En nog een boterham en nog uitsmeren. En op een gegeven moment proef je de jam net meer. En zorg dat je er een aardbei middenop zuggen. En die aardbei, dat is de promotie van Friesland, waar heel volle mensen, gemeenten, organisaties van kunnen genieten. En dat is zo wichtig voor het moment dat wij culturele hartstad zijn. En culturele hartstad ben we net in 2018, dat ben we morgen.